partieltje op een deel. En dan aaien eromheen. Hij zei altijd, kijk, dat is een Franse aai, dan mag de belangrijk omheen lezen. Een hele veroring voor de meewerkers en klanten van Schaafsma Rijwielen in Damwoudt. Na 43 jaar gaat eigenaar Meen Schaafsma takom wieken met pensioen. Het is goed als een uitstap. De jeugd neemt steeds meer de ruimte in en steeds meer dat de jeugd de techniek heeft. En dan ga je zin meer om en steeds meer de computer gebeuren. En daar ga ik er net vol zin in. Schaafsma is al meer dan 75 jaar een begrip in de regio. Gewoon klanten komen al vanaf het begin bij Meent en zijn team. Daar ga je de mem, daar de dochter weer van. En van die dochter kom ik wel iets. De tweede generaties kreeg het regelmatig over de vlier. En dat vind ik natuurlijk prachtig. Nou, we kwamen vroeger al bij Meent. Op een vaarweg 148, daar hebben we wel klant. En dat gaat steeds terug. En dat vind ik echt mooi. Het is wel een speciaal project, want ja, je zoekt daar wel je wat troefpunten. Dat moet al je bijhelpen worden. Koplampje steken. Dat moet ik even kleren. Nou, de achterbaan is dus bij deze fiets ook helemaal geleerd. Schaafsma's compagnon René Hooyinga zet de fietsenzaak terug. En dat zal Azen eerst wel even wennen wezen. Schaafsma is ja, toch wat meer van de mensen, het mensenmees. En ik zit ontiegelijk in de techniek en alles eromheen. Dus dat steekje zit ik wel missing in. Ja. Ja, hoe dat al in vierde god weten we natuurlijk net. De naam bloot gelijk. Ja, Schaafsma Rijwiel, dat handhaven we gewoon. Een begrip in de regio. Maar is net ongekomen, ik het niet. Verder ja, qua drukte en meiwerkers, ja, dat die het zult leren. Na je weekend krijgen klanten gelegenheid om afscheid te nemen. Schaafsma hoeft hem daarna net te vervelen. En dan heb ik mijn eigen hobby's. En dan kan ik naar mijn eigen parken steeds naar het voetbal niet te zien. En dan kun je eraan zo wat kilometers op maken worden. Heel wat kilometers maken worden. Dat is de andere kant, dopje er weer op.